Het grootste probleem is dat de kinderen, als ze niet op school zijn, of thuis hangen, op straat rondhangen, in een omgeving die vaak niet veilig is. Kindermishandeling, kindermisbruik, het komt hier veel voor. Verkrachtingen zijn hier redelijk standaard. Het hoort erbij. En dat is iets wat er niet bij hoort. En zeker niet als je naar dit soort kleine kinderen kijkt. Ik ben Martijn, een Brabantse programmamaker. En in Vergezocht ga ik met een camera op pad om inspirerende Brabanders te ontmoeten die in het buitenland een verschil maken. En ik ben onderweg naar Phalaborwa in Zuid-Afrika. Het is de enige stad in Zuid-Afrika die aan het beroemde Krugerpark grenst. Om er te komen rijd ik de Panorama-route, een van de mooiste autoroutes van Zuid-Afrika. Met overal langs de route prachtige vergezichten, enorme watervallen en schitterende rotsformaties. En voor mij is het een extra bijzondere reis, want ik heb mijn vader meegenomen. Maar eerst naar een andere vader, die op me wacht in Phalaborwa. Wat brengt een man uit Sint-Oederode naar de townships van Zuid-Afrika? Deze keer het verhaal van Ed, die zich inzet voor een betere toekomst voor de jongste generatie. Ja Ed, een beetje een lugubere plek waar wij elkaar ontmoeten, hier in Afrika. Ja, het voelt ook een beetje onheimisch, een beetje raar om hier weer terug te zijn. Oktober 2006 was ik hier voor het eerst, was mijn eerste reis naar Zuid-Afrika. En als je hier dan bent en rondloopt, je ziet zoveel kindergraven bij elkaar. Je hebt zelf kinderen in een vergelijkbare leeftijd. Ja, dat kan niet, dat mag niet. Kinderen mogen niet zo voortijdig aan het einde van hun leven komen. Ze verdienen een kans op leven, een kans op een toekomst. En waarom geen onbevangen jeugd zoals wij die kennen in Nederland? En er is hier toen wel een zaadje geplant, ja, omdat ik dacht van ja shit, hier moet ik iets mee. Ja, het raakte jou zo dat je dacht, ik wil hier iets veranderen. Ja, in Nederland was ik bezig met mijn doelstellingenlijstje. Ik had een succesvol reclamebureau, een mooi internetbedrijf. We deden leuke dingen, we deden goede dingen. En die zetten we vervolgens om in materialistische doelen. En als je dan hier komt, dan is die materie ineens weg, want hier gaat het gewoon over leven en dood. Hier gaat het over kinderen die geen kans hebben, die wel een kans zouden moeten verdienen op een mooi leven. Ondernemer Ed besluit in 2006 om zich te richten op het verbeteren van onderwijs in Zuid-Afrika. Samen met zijn zwager neemt hij meerdere scholen over en start stichting Bambanani, met als doel om deze scholen één voor één te verbeteren. Hierdoor krijgen kwetsbare kinderen uit de Zuid-Afrikaanse townships toegang tot een veilige omgeving, onderwijs en gezonde voeding, waarmee kindersterfte wordt tegengegaan. Kindersterfte is een groot probleem in Zuid-Afrika. Het komt met name voort uit ondervoeding. In de eerste 1000 dagen van een kinderleven wordt de basis gelegd voor de ontwikkeling van het lichaam. Dat geldt zowel voor je lichaamontwikkeling, maar ook voor je hersencapaciteit. Dus een kind dat ondervoed is, wordt nooit zo slim als hij had kunnen zijn. Dus in die zin heeft zo'n kind al levenslang. Ja, als je hier dan komt en je hoort dat 1 op de 3 mensen voortijdig overlijdt aan HIV/AIDS. En je ziet dan die enorme kindersterfte hier en je hoort dan dat de graafmachines komen om letterlijk de graven voor de komende week te graven. Ja, dan krijg je wel even een brok in je keel, dan moet je een paar keer slikken. Want ik kwam uit een wereld waarin dat helemaal niet bestond. En vanaf dat moment ben ik ieder jaar 10 dagen in Zuid-Afrika geweest. In 2014 heb ik mijn bedrijven verkocht en ik ben me fulltime gaan storten op Bambanani. Inmiddels zijn we 106 scholen rijk. Dan zien we elke dag 5000 kinderen op onze scholen. We hebben 2 gehandicaptencentra. En runnen we nog 3 soccer leagues waar 3900 kinderen in totaal mogen voetballen. Jezus, dat is enorm joh. Ja, het is een beetje uit de hand gelopen. Een uit de hand gelopen project dat ervoor heeft gezorgd dat duizenden kinderen nu elke dag veilig naar school kunnen. Hallo. Omdat we morgen een aantal Bambanani schooltjes gaan bezoeken, wil Ed nog wat inkopen doen op de markt van Phalaborwa. Hello, how much are the bananas? 100. 100 in total. Maar dat kennen ze hier natuurlijk helemaal niet, dat je 100 bananen in één keer koopt. Ze verkopen ze per stuk. Jij koopt 100 bananen. Ik koop nu 100 bananen. Die jongen die heeft zijn dagsalaris ongeveer verdubbeld. Die bananen neem ik morgen mee naar school. En dan hebben alle kinderen morgen een banaantje op school.
eten zelden fruit, dus dus feestjes bij komen. Dus nu eten ze allemaal lekker een banaantje. 100 bananen. En wij ook. Helemaal ja, top. lekker toch? Goed. Suus, wil je die pakken? Ook Ed's kinderen zijn van de partij in Zuid-Afrika. Zij zijn met hun vader meegereisd om naast het bezoeken van de projecten ook een beetje vakantie te vieren. Wil je ook een banaan? Lekker. Dankjewel. Ze zijn lekker. Dank je. Alsjeblieft. Ed woont nog in Sint-Oederode, maar hij is zo'n 4 à 5 maanden per jaar in Phalaborwa te vinden. Bambanani opereert inmiddels in 9 verschillende townships van Phalaborwa. Ik krijg de mogelijkheid om een van die sloppenwijken te bezoeken, om met eigen ogen de leefomstandigheden in zo'n township te zien. Nou, ik loop even een rondje township. En er zijn eigenlijk 2 dingen die me meteen opvallen. Eén is dat de leefomstandigheden hier behoorlijk wisselend zijn. Sommige mensen wonen in best een redelijk huisje. Anderen wonen met 5, 6, 7 man op een paar vierkante meter in een grotje wat bijna uit elkaar valt. Dus die contrasten zijn wel heel groot en heel zichtbaar hier. Daarnaast valt het me op dat het is nu schooltijd. En dat betekent dat alle kinderen die ik hier nu zie, die gaan dus niet naar school. Ja, en zo zie je dus goed dat het hier in de township voor veel kinderen niet vanzelfsprekend is om een opleiding te volgen. De kinderen die wel die mogelijkheid geboden krijgen, zullen we morgen bezoeken op een aantal van Bambanani's schooltjes. Samen met Ed en zijn kinderen sluiten we de dag af met een traditionele Afrikaanse braai, waarna we op tijd ons bed opzoeken. Goedemorgen. Nou, ik heb heerlijk geslapen. Vandaag gaan we weer op pad en voor de gelegenheid heb ik een Bambanani shirtje gekregen. Dus helemaal in stijl gaan we meerdere schooltjes bezoeken. En ik ben heel erg benieuwd wat we gaan zien. Goedemorgen. Hey, goedemorgen. Zo, allemaal in stijl. Ja, dit is officiële Bambanani kleding sinds deze expeditie. Ja, mooi. Ik ben heel benieuwd, jongens. Leuk. En leuk dat jullie meegaan. Ja, zeker. Oké, laten we gaan. Let's go. We gaan vandaag meerdere schooltjes in verschillende fases bekijken. En na een kort stukje rijden arriveren we op de eerste bestemming. Nou, welkom op de Empenyani school in Masishimala. Schooltje dat echt in het begin zit van de cyclus van Bambanani. Ja. Jonge school, 33 kinderen, In de leeftijd van? ja, 0 tot 4 jaar oud denk ik. Ja, echte jonkies dus. Echte jonkies, maar dit is een school in de beginfase. Relatief slecht gebouw. Je ziet kinderen op blote voeten, je ziet kinderen met witte vlekken op hun hoofd. Dat betekent dat ze zeg maar, nog niet ontwormd zijn en last hebben van wormen. Eigenlijk een schooltje wat voor ons in de beginfase zit. Ja. We zijn hier al een jaar bezig. En dat zie je, we hebben inmiddels een hekwerk aangelegd rondom de school. Er is een voedselprogramma wat we aanbieden om die kinderen gezond te houden. En er is inmiddels een watertank geplaatst. Dat zijn echt de eerste stappen die je onderneemt om Ja. een schooltje in een betere staat te gaan krijgen. Ja, het begint met veiligheid. Binnen het hekwerk zijn kinderen veilig, zijn ze safe, hebben ze een eigen plek. En ze hebben 2 goede onderwijzeressen hier waarvan ze de geborgenheid zeg maar, voelen. Ja. Waardoor ze kind kunnen zijn op onze school. Om aan te sluiten bij Bambanani moet je als school aan een aantal eisen voldoen. Zo moet de school minimaal 20 kinderen hebben en moet het schoolhoofd minstens een jaar lid zijn van het Bambanani Leadership Netwerk, waar kennis en ervaringen tussen de schoolhoofden worden uitgewisseld. Pas dan worden investeringen gedaan om de school door middel van een 5-stappenplan naar een hoger niveau te tillen. Als je zo'n schooltje hier nou aantreft, wat is dan het grootste probleem volgens jou? Het grootste probleem is dat de kinderen, als ze niet op school zijn, thuis hangen, op straat rondhangen, in een omgeving die vaak niet veilig is. Kindermishandeling, kindermisbruik, het komt hier veel voor. Verkrachtingen zijn hier redelijk standaard. Het hoort erbij. Verschrikkelijk. En dat is iets wat er niet bij hoort. En zeker niet als je naar dit soort kleine kinderen kijkt. Los van de gezondheid. Dus stap 1 om zo'n schooltje te verbeteren is veiligheid, voedselzekerheid Ja, en water. en water. Ja, dat is stap 1. Stap 2 is dat we de scholen leren om zelf groenten te verbouwen. Want het is hier natuurlijk mega vruchtbare grond. De kwaliteit is fantastisch. En we zijn hier niet om lege handjes te vullen. We zijn hier om mensen te leren hoe ze het zelf kunnen doen. Precies. Dat betekent ook dat ze zelf gaan werken. Dus we gaan geen groentes kopen, want die kunnen ze zelf verbouwen in hun tuin. We helpen ze wel met het aanleggen van een kas of van een groentetuin. Water is al geregeld.
Dus dan kunnen ze iedere dag uit hun eigen tuin eten. Want de variatie in dat menu is heel belangrijk om de kinderen die we gezond gemaakt hebben ook gezond te houden op termijn. En dat leren ze ook, waardoor ze zelf die kinderen gezond kunnen houden. Ga je dan naar een volgende stap toe, dan moet je denken aan het professionaliseren van de school. Het voeren van eigen boekhouding. Je moet het eigenlijk vergelijken met een bedrijfje. Daarna is het heel belangrijk om te zorgen dat we ook het personeel op een juiste manier opgeleid krijgen. De juffen op dit schooltje worden door Bambanani opgeleid tot volwaardig kleuterjuf, waarmee ze een goed salaris verdienen en op elke school kunnen werken. Daarnaast worden hier al de voorbereidingen getroffen voor verdere verbeteringen. Zo is er al een uitgraving gemaakt voor de bouw van een nieuw schoolgebouw. Met klaslokaal, keuken, ziekenboeg en niet onbelangrijk, spoelbare toiletten. En met al deze aanpassingen komt nog een ander voordeel kijken. Zo'n volwaardige school leidt uiteindelijk tot een overheidssubsidie, tot een grant. En daarmee lossen we een Zuid-Afrikaans probleem, in eerste instantie met Nederlands geld, maar structureel met Zuid-Afrikaans geld op in Zuid-Afrika. Dus jouw uiteindelijke doel, hè, en dat is voor deze school nog niet van toepassing, maar dat is zo'n grant krijgen. Dus dat het gefinancierd wordt door de Afrikaanse overheid. Zodat die school ook zelfredzaam is, gewoon op eigen benen kan staan. Ja. En zover is het hier alleen nog lang niet. Zover zijn we hier nog lang niet, nee. Ik denk dat die transitie van waar we nu zitten naar een volwaardige school die eigen broek op kan houden, die het zelf kan organiseren, die duurt tussen de 3 en de 6 jaar. Voor nu zorgen Ed en zijn kinderen, met wat hulp van banaantjes en mutsjes, hier in ieder geval voor blije gezichtjes. Ah, die zoons van jou die zijn ook wel betrokken, hè? Het is altijd fijn om een paar hulpjes erbij te hebben. De mutsen en de bananen en de voetbal. Zo, het is toch vakantie voor ze? Oh ja, dat is vakantie, dat is waar. Vakantiewerk. Ja, dit is wel heel leuk om te zien. Er worden mutsjes uitgedeeld, die komen uit Nederland. En hier is natuurlijk gewoon winter en mutsjes kennen ze hier niet. Dus die kunnen ze goed gebruiken. En dan is het tijd voor een bezoekje aan een school die al een fase verder is. High five! Ah, wow! Het tweede schooltje. Wat is er bijzonder aan deze school? Bijzonder aan deze school is dat deze school al zeg maar halfweg is qua ontwikkeling naar een duurzame, zelfredzame school. Wat je ziet is een oud gebouw wat we gerenoveerd hebben en een stukje extra nieuwbouw. Waardoor alle faciliteiten zeg maar beschikbaar zijn op deze school om alvast het proces van de grantaanvraag zeg maar te starten. Ja. Dus je ziet hier, het hekwerk is hier, een playtool is hier, een watertank is hier, elektriciteit is hier, een voedselprogramma is in place. En nu moeten ze nog leren om dat zeg maar allemaal zelf te gaan doen. De onderwijzeressen hier zijn in opleiding, sterker nog, er is er al 1 geslaagd. Wat je heel mooi ziet is een speeltoestel. Je ziet een kastje waarin het team hier zelf voedsel teelt, boven de grond. Ja? Gezonde voeding, rust, beweging, draagt allemaal bij aan absorberen van nieuwe informatie. Dus ook een stukje onderwijs. En dat zie je hier al heel erg meer verschijnen ten opzichte van de school waar we vanmorgen waren. Ja. Hoe zorgen we er nou voor dat zo'n school niet afhankelijk van jullie wordt? Ja, de enige manier om die school niet afhankelijk van Bambanani te maken is te zorgen dat ze zelf blijven ontwikkelen. Dus ervoor zorgen dat ze meedoen aan de programma's die er zijn, dat ze zelf kennis en opleiding genieten en dat ze in staat zijn om die school zelf te gaan managen. En dat ook nauwkeurig en nauwgezet te blijven volgen. Ja. Dus het is niet zo dat we zeggen van kom maar bij de club en dan zien we wel hoe het gaat. Nee, je komt bij de club, dan ben je committed, dan ben je involved en je draagt eraan bij om tot een zelfstandig bestaande school op te bouwen en uit te bouwen. De kinderen hier zijn toe aan een dutje, maar door onze aanwezigheid komt daar weinig van terecht. Voor ons dus het zijn om weer te gaan. Phalaborwa heeft een eigen poort die toegang biedt tot het Krugerpark. Een ideale plek voor Ed om na een drukke dag even tot rust te komen en zich terug te trekken in de natuur. Welkom in het Krugerpark, heren. Mooi hè? Erg gaaf. Dus Ed, dit is voor jou een ontspanmomentje na een drukke werkdag. Ja, dit is wel zo'n plek waarvan je denkt van god,
Niemand om me heen. Rust, beestjes. Even bijkomen, zonnetje op je bol en gewoon relaxen en de wereld om je heen tot je nemen. En af en toe een mooi beest spotten en dan even aan niks anders denken dan aan in het moment zijn. Heb je dat echt nodig? Ja. Soms krijg je heftige verhalen mee. En die moeten even een plekje krijgen. En als die een plekje hebben, dan kun je weer verder. Dus het is een waanzinnig afsluiter van de dag om even hier te zijn. Even op zoek naar die olifant of die leeuw of een groep impala's. Ja, weet je, dit is een van de bonussen, zal ik maar zeggen, om in Zuid-Afrika te werken. En dan ook nog naast het Krugerpark. Ja, vet man. Het is een waanzinnig gebied, fijn om hier te zijn, voelt ik als thuiskomen. Je raakt er ook nooit uitgekeken, denk ik, toch? Elke dag is anders. En we zien ook elke dag andere projecten, dus het is een hele mooie dynamiek. Al met al een hele mooie plek om een dag af te sluiten. Ja, dit is echt, dit is top. Dit is top. Een fantastische afsluiter van deze dag, waar we op onze laatste avond in Zuid-Afrika nog even van nagenieten. Proost hè? Mooie dag. Op een schitterende dag. Het wordt echt geweldig, die scholen, die kinderen, maar ook de onderwijzers en de begeleiders. De volgende morgen ga ik weer met Ed op pad, want hij wil me nog 1 school laten zien. Nou, welkom bij de Dieter Bogenschool. Een van onze trotsen, zal ik maar zeggen. Ja. Ja, dit is wel het eindresultaat van jaren werk. Dit is het eindstation, dit is waar je al jouw schooltjes, al je 106 schooltjes eigenlijk naartoe wil brengen. Ja, dit is wat we willen bereiken met Bambanani. Een school die volledig geëquipeerd is. Een fijn thuis voor de kinderen. Goede opleiding, maar ook fantastische faciliteiten. Je ziet het meteen hier. Dit ziet er op en top uit. Ja, 2 klaslokalen, een uitgebreide keuken, fornuis, koelkast, vriezer. Mooie voorraadruimte voor het voedsel. Achter ons het kantoor van de principal. Daarachter een sickbay voor de zieke kinderen. En aan de andere kant 5 toiletten met stromend water. En aan die kant de groentetuin. Een enorme speeltuin aan die kant. Ja. En zelfs aan de voorkant gras. Zonnepanelen aan de andere kant ook nog. Nooit meer een rekening voor elektriciteit. Ja, dat is wat je wil. En dat is ook de basis om financieel onafhankelijk te zijn van Bambanani. Precies, want deze school die heeft dus zo'n grant, hè, die heeft die overheidssubsidie. Ja. Jullie steken er geen geld meer in dan? Nee, want dan gaan we door naar al die andere scholen. Ja, precies. Want het is niet de bedoeling om zo groot mogelijk scholen te bouwen. Het is de bedoeling om al die 116 scholen op dat hoge kwaliteitsniveau te krijgen. Ja. Wat betekent dat dan voor deze school? Ben je hier dan klaar? Bijna. Ze hebben eigenlijk financieel niks meer van ons nodig. We blijven ze wel ondersteunen met kennis, maar absoluut geen geld meer. Dat gaat alleen maar naar nieuwe scholen. Geen geld, maar je blijft wel verbonden met ze. Ja, absoluut. Sam, hoe is het om hier met je pa ook op reis te zijn nu in Afrika? Ja, heel vet. Dus het is wel een hele leuke kans dat wij als kinderen hier ook wel gewoon een aantal keren al zijn geweest. En toch blijft het elke keer even speciaal. En het is heel bijzonder om hier te zien hoe de mensen eigenlijk hier leven. En dan denk ik eigenlijk, wat zitten wij eigenlijk te klagen in Nederland? Ja? En Suus, hoe is dat voor jou? Nou ja, als je op de projecten komt is het ook wel heel indrukwekkend of zo. Je krijgt echt wel een beetje een reality check. Vond ik vooral de eerste keer dat ik hier kwam, dacht ik echt zo... Kindjes die op de grond moeten liggen of niet eens eten. En dan denk je inderdaad echt, waar hebben we het in Nederland over met z'n allen? Hè? Dus in dat opzicht is het wel ook wel even zo'n wakker schudmoment. Maar daarnaast ook gewoon leuk om hier met z'n allen te zijn. En ook gewoon leuke dingen samen te doen. En niet alleen maar op het project te zitten, maar ook gewoon Ook een beetje lekker, vakantie vieren. Ja, de vakantie, de natuur in, de dieren bekijken. Ja. Dat is natuurlijk ook gewoon heel leuk. En het blijft speciaal om hier te komen. Ja. Zijn jullie trots op je vader? Zeker. Zeker. Ja. Ja, het is echt wel heel bijzonder wat hij doet. Ja. En hoe erg het gegroeid is de afgelopen Ook jaren. En ik weet nog wel de eerste keer dat we hier kwamen, als je toen schooltjes zag, die zitten er nu bijna niet eens meer tussen. Hè? Nee, dat klopt. Hoe slecht ze toen waren. Dus daar zit echt wel heel veel verbetering in. Nu zijn het in plaats van in de garage ergens dat ze opgevangen worden, is het echt al zijn het echt scholen, zeg maar. En dan nog, daar heb je natuurlijk verschillende gradaties in. Maar je ziet in ieder geval ten opzichte van, wat is het, 10 jaar geleden, 15 jaar geleden, in zijn algemeenheid echt al een flinke vooruitgang. Dat is natuurlijk wel heel mooi om... Hij heeft echt veel werk verzet hier. Hè? Dat klopt. Ja. Ben je nou ooit klaar? Ja, dat is altijd de vraag, ben je ooit klaar? Eigenlijk ben je nooit klaar. Nee. Maar ik ben dit ooit aangegaan voor een periode van 5 jaar. 2015 heb ik mijn agenda voor 5 jaar leeggemaakt. In corona heb ik voor 5 jaar bijgetekend. Uiteindelijk hebben we
als eindterm hier afgegeven 2027. En ik denk dat ik dan nog niet klaar ben met Afrika. Alleen als je niet een deadline voorhoudt, dan voelen ze ook niet de noodzaak om het zelf over te nemen. En dus die deadline moet er absoluut zijn, maar ik blijf in Afrika komen. Ja. Ik ben te veel verbonden met Zuid-Afrika om dit los te laten. Wat is nou jouw persoonlijke drijfveer? Ja, dan lopen we eigenlijk weer terug naar het kerkhof, denk ik. Als je realiseert dat hier kinderen rondlopen die geen kans hebben op een toekomst zoals wij in West-Europa hebben, dan voelt het ergens unfair. Deze kinderen zouden, ongeacht ras of afkomst, dezelfde kans moeten hebben als kinderen in ons land. En de ratio zegt dat het niet kan, maar de emotie zegt dat je er alles aan moet doen om deze kinderen wel een beter leven te geven. Dus ja, wanneer is het dan klaar? Ik weet het niet. Heeft jouw werk in Afrika jou persoonlijk nou ook veranderd? Jawel, ik heb er wel wat prijs voor betaald, om het zo maar te zeggen. Ja? Opofferingen gedaan? Nou ja, je ziet je kinderen veel niet. Het heeft, misschien wel is het er een van de redenen dat me een huwelijk heeft gekost. Het trekt wel een wissel. Los van de nachten die je af en toe wakker ligt van hoe zou het met die en die gaan? Hoe zou het aflopen met dit en dit kind? Hoe zou het... Ja, je weet dat de kinderen je ontvallen. En in corona hebben we hier gelukkig heel veel kunnen besparen, maar desondanks toch 12 kinderen verloren. Daar houd je wel bezig. Dat is niet zomaar weg. Ja, het zijn wel dingen die je meemaakt die indruk maken, die bij je blijven. Maar goed, zonder opofferingen verandert er niks. Dus iemand moet het doen. Dan ik maar. Ed uit Sint-Oederode. Ja, dat is fantastisch werk wat je hier doet, man. Ja, dat klopt. Met de lach en de traan. En ja, weet je, het brengt me aan de ene kant zoveel. Het doet veel voor die kinderen hier. En het brengt mij ook heel veel. Vreugde en verdriet gaat hand in hand. Ja. Maar de wetenschap dat deze kinderen een andere toekomst tegemoet zien dan ze anders zouden zien, dat doet heel veel, want je betaalt zich terug. Pink ook even het traantje weg, jongen. Ik vind het mooi wat je doet. Ik vind het heel mooi. Ja, dankjewel. Schitterend. Ed Rakhorst heeft met zijn onvoorwaardelijke inzet een blijvende verandering gebracht in de levens van talloze kinderen in de Zuid-Afrikaanse townships. Gedreven door zijn diepe passie voor het welzijn van kinderen, krijgen zij, dankzij de inspanningen van Ed en de vrienden van Bambanani, nu de kans om te leren, te groeien en te dromen.